De winst van de KNVB-beker straalt nog steeds af op de kerkraadse eredivisionist. De open dag van Rode JC stond al een beetje in het teken van het treffen om de Supercup, volgende week zondag tegen PSV. Naast het bemachtigen van handtekeningen van de Roda-spelers konden supporters al kaartjes kopen voor de strijd om de Johan Cruijffschaal. De grote belangstelling voor de open dag suggereert een nieuwe invasie van Roda-supporters in de arena. Nou, helaas niet in die proporties wie dat op 8 mei is geweest, maar ik hoop toch uiteindelijk dat we met zo'n 1000 à 1500 supporters door in Amsterdam komen. Ontzettend druk hè, vandaag. Vandaag is het geweldig. Ik moet zeggen dat ik vanmorgen een beetje vreesde dat het door de enorme hitte geen minder zou werden dan de afgelopen jaren. Maar toen merk ik toch dat Roda zo populair is, dat het nu 35 of 24 graden onder nul is. Die komen toch en dat is prachtig om te zien. De spelers van Roda JC gaan de wedstrijd om de Supercup vol vertrouwen tegemoet. Vorig seizoen, laatste wedstrijd van het seizoen, hebben we tegen PSV gespeeld. 3-1 gewonnen. Bij ons zijn nieuwe mannen, bij PSV zijn nieuwe mannen. Ja. Het zal een goede test worden voor de competitie, denk ik. Voor ons en voor PSV, denk ik. Het wordt druk voorin in het elftal. Peters, Dorma en jij. Spitsuur. Ja, we hebben 3 goede spitsen dit seizoen. En we zijn alle 3 zo aan elkaar waard, denk ik. En we hebben nu al verschillende manieren gespeeld, dus met ons 3, met 2, met 1. Dus het zal aan de trainer liggen wie speelt en ja, de beste mogen spelen. De supporters hebben in ieder geval het volste vertrouwen in een goede prestatie van Roda. En sommigen weten al hoe het winnende doelpunt van Roda JC eruit zal zien. Vrijheid!